Ja. Ja, dank je. We hebben gewonnen. Yeah! Ja, van Nederland. Yeah! De Volkingestraat is verkozen tot de leukste winkelstraat van Nederland. De Groningse straat liet de kleine Kerkstraat in Leeuwarden met ruim 100 stemmen achter zich. Dankzij de prijzen wordt deze straat extra in het zonnetje gezet. Leukste winkelstraat van Nederland. Hoe voelt dat? Ja, dat is fantastisch. Maar eigenlijk zijn we de verrassendste winkelstraat van Nederland. Waarom verrassendste? De diversiteit die deze straat te bieden heeft. Elke 5 meter dat je staat of verder loopt door de straat, zie je een hele andere wereld. En dat is zeer verrassend. Verwachten jullie meer mensen? Geen idee, we gaan het merken. Van de kleine Kerkstraat heb ik gehoord dat het heel veel extra mensen oplevert die in de straat komen. Maar ook veel later nog weer mensen de straat inkomen om de leukste winkelstraat van Nederland te bezoeken. In de hele straat worden de vlaggen uitgehangen. Alles wordt uit de kast getrokken om de uitverkiezing aan het winkelend publiek duidelijk te maken. Zelfs het huispaard wordt uit de stallen gehaald. Geen paard in de gang, maar het paard op de straat. Feest in de Volkingestraat en jullie gaan op een paard zitten. Jazeker, we willen eigenlijk een beetje opvallen, want het is echt de leukste straat geworden. En dat willen we ook waarmaken. En het paard gaat niet lopen, maar iedereen moet er wel omheen. Dus ja. Niemand kan er omheen, laat ik zo zeggen. Jullie vallen wel op met het paard? Ja, dat is de bedoeling. Wat maakt deze straat zo uniek? We hebben allemaal verschillende winkeltjes, dus allemaal kleine ondernemers. En dat is zo divers dat iedereen het gewoon leuk vindt om de winkel in, winkel uit en uiteraard de leuke dingetjes kopen. En wat gaat dit opleveren voor jullie? Nou ja, meer bezoekers natuurlijk. En meer klanten, meer naamsbekendheid. En het is sowieso een heel leuk straatje. Dat sowieso, maar voor ons als winkel is het natuurlijk ontzettend leuk. Hè? Want je kan je profileren aan heel veel nieuwe mensen die niet wisten dat we er waren. Dus wij zijn er heel blij mee. En het bleef nog lang onrustig in de Volkingestraat. We